Op zaterdag 10 september vindt de nationale verkiezing plaats van Miss Beauty of the Netherlands. In het World Hotel Wings in Rotterdam gaat Miss Limburg, de 21-jarige Kimberly Xofleer uit IJsselstein, de strijd aan met 11 andere missen. Sinds haar uitverkiezing tot Miss Limburg staat het leven van Kimberly op zijn kop. Dat klopt. Ja, het is nu echt ook een emotionele achtbaan met ups en downs. En het is mam zegt, je moet een bedrijf runnen. Want je bent er eigenlijk iedere dag mee bezig. Je moet van alles regelen, sponsoren. Je hebt oefendagen met de missen. Je hebt activiteiten. Over 3 weken gaan we met z'n allen een hele week weg met alle missen. Naar Rotterdam, naar het Eurowings Hotel. Daar krijgen we een hele week lang catwalk training, danstraining. En dan wordt de hele show in elkaar gezet. Dus ja, het is echt superveel, maar het is echt een heel leuk traject. De uitverkiezing tot Miss Limburg was een complete verrassing voor Kimberly. Ze blijft enkele weken voor de landelijke misverkiezing dan ook met beide beentjes op de grond staan. En natuurlijk verwacht je wederom weer niks, want je bent weer blij dat je natuurlijk Limburg mag vertegenwoordigen dan op de landelijke verkiezing. Dus je verwacht er niks, maar je hoopt natuurlijk wel dat je zo hoog mogelijk eindigt, want je hebt er natuurlijk heel veel voor gedaan. En ja, ik wil niet dat het traject stopt, ik wil door. De winnaar in Rotterdam vertegenwoordigt Nederland tijdens de internationale verkiezingen Miss Supranational. En die zal in Polen plaatsvinden, dus dan mag je in december naar Polen toe. En dat is je uiteindelijke doel? Ja, natuurlijk is dat mijn doel. Het is gewoon een meisjesdroom om naar een internationale verkiezing te gaan natuurlijk. Dus je wil er natuurlijk alles aan doen om zo hoog mogelijk te eindigen. Om toch dat kansje proberen te krijgen om er naartoe te gaan. In de afgelopen maanden leerde de IJsselsteinse haar concurrenten kennen. Iedere provincie mag 2 winnaressen sturen. Dat is de Miss Teen en de Miss Beauty. Vanuit Limburg mag ik naar Miss Beauty's gaan. En Victoria Becks, die mag zich Miss Teen of Limburg noemen. Dus wij samen gaan naar de landelijke verkiezing op 10 september. Dus we hebben in totaal, er zijn 24 deelnemsters, waarvan 2 uit iedere provincie. En heb je al een idee van de concurrentie? Hoe zien ze eruit? Ken je ze? Nou, we hebben natuurlijk al wat trainingsdagen gehad en wat fotoshoots. Dus je bent toch wel steeds samen, je leert elkaar steeds beter kennen. En iedereen is gewoon stuk voor stuk super mooi en uniek op zijn eigen manier. Want iedereen is gewoon, iedereen is super knap. Ja. En haat en nijd. Nee, dat verwacht je meestal wel bij een misverkiezing, dat er haat en nijd is, maar dat is echt totaal niet. Je gunt het elkaar gewoon en ik vind alle meisjes oprecht gewoon super aardig. En ik ben gewoon zo blij dat ik het met hun samen mag doen. Want uiteindelijk wint er maar 1 iemand en de andere 11, die hebben gewoon een hele mooie ervaring gehad. Dus ik probeer er gewoon zoveel mogelijk van te genieten en we zien wel hoe het eindigt. Iedereen kan Kimberly in haar jacht op de titel Miss Beauty of the Netherlands een handje helpen door te stemmen. Dat klopt. De mensen kunnen mij stemmen door te sms'en. Uiteindelijk telt de stemronde 10% mee in het eindoordeel, dus dat is best wel wat. En mensen kunnen stemmen door te sms'en naar 3010. En in dat sms'je te zetten poll, spatie beauty, spatie Kimberly.